One of the dealers of the beginning is Nice Oriental Art. They came here the first year in 1988. It was the beginning of TEFAF Maastricht. Ja, ook dit jaar pakt u weer uit. Volgens mij hebben ze nog iets gezegd van God dat in de Aziatische sector dat dit jaar een beetje het voorbeeld is van een stand? Nou, ik heb heel veel hele goede reacties gekregen van collega's en museummensen. En dat is altijd goed om te horen. En ik begrijp, dit is een van de topstukken in uw collectie dit jaar? Nou, er zijn veel boeddha's uit Thailand waar dit vandaan komt. De meeste boeddha's hebben een haarkrullen met een vlammetje erop. Maar er is slechts een klein deel van beelden die de kroon laten zien. Met prachtige sieraden. Ja. Daarbij is het ook zo, dit komt uit het koninkrijk van Ayutthaya. Uit de 16e eeuw. En alles wat je ziet is heel consistent. Men probeerde in die tijd een soort ideaalbeeld te creëren. Okay. Wat afweek van een realistisch beeld. Dus je ziet dat die wenkbrauwen gestileerd zijn. De neus wordt heel lang gerekt. Is veel langer dan een Thai eruit ziet, qua fysionomie. Die mond is heel fijn en die wordt geïntegreerd in dat perfecte volume. Ja. Dus het is stilistisch. Deze ziet er wat minder rustig uit, zou ik maar zeggen. Dat was ook de bedoeling. Ja. Het is een tempelwachter uit China, uit de Tang-dynastie. Ja. Heel belangrijk stuk. Het komt uit grotten van Longmen, hele beroemde grotten. En dit is bijvoorbeeld al in 1840 verzameld door een missionaris. En we hebben een hele pak papier erbij die de provenance aantoont van dit beeld van die tijd tot nu toe. Dit is heel afwijkend van wat we tot nu toe gezien hebben. Dit is een fantastische vorm, bijna een tijdloze vorm, die dateert van meer dan 2000 jaar geleden. Zo. En deze ceremoniële bijl, dus die is niet gebruikt om iemand de kop af te hakken, is een typisch voorbeeld voor stukken zoals ze in Java gemaakt zijn. En dan praten we over eerste, tweede eeuw voor Christus, dus van de bronstijd. Zeer belangrijk. Er zijn maar een paar van dit soort bijlen bekend van deze dimensie. Er is er eentje in het Metropolitan Museum, wat soortgelijk is. Ja. Er is er één in Jakarta, die ook zeer groot is. Maar in privéhanden is dat iets ongelooflijks. Dit is de beste in privéhanden. Dus zelfs Maastricht in alle tijd heeft nooit zo'n bijl gehad.